Geconcentreerde gezichten in het Kerkebuske, waar de antwoorden en de uitslagen voor de dorpsquiz van Helden bekend werden gemaakt. Eind oktober vond de derde editie van Dorpquiz plaats. Bij 29 deelnemers, 29 teams. Werd een verrassende winnaar. Dus de winnaar die het 2 keer op rij gewonnen heeft, eindigde nou als tweede. Dus die moesten even aan de kant gewoon voor een nieuwe winnaar. Nou, ik durf wel te zeggen dat we niet hadden verwacht dat we zouden winnen. En we zaten steeds een beetje zo onder in de top 10. Maar toen kwam de laatste opdracht en blijkbaar hebben wij iemand met een heel goed geheugen. Dus toen ging het van 6 of 7 naar 1. En die gewonnen hebben, ondanks met een heel relatief klein team. Hè. Die waren met 10 of 11 man. We hebben geadviseerd om met 15 tot 20 mensen te zien. Maar die hebben met 10 man wel even kunnen presteren wat ze nou gewonnen hebben. Als de Suus een derde en een vierde plaats lopen maar 2 punten nu terrein. We hebben er echt heel veel tijd in gestoken om het goed te controleren. We hebben zelfs de beuk 3, 4 keer nog gekeken. De top 5 is zelfs nog een keer nog gekeken. Om toch maar zo'n eerlijk mogelijk en een goed resultaat te krijgen. Nou, het was wel echt een intensief quizje. De hele avond met elkaar opdrachten doen, verdelen. Jij gaat naar buiten, jij gaat dat doen. Jij gaat naar de Soes, jij gaat naar het Kerkebuske. Maar we waren om 11 uur helemaal kapot. Maar ja, uiteindelijk heeft het blijkbaar wel gewerkt. Dus volgend jaar, over 2 jaar, dan gaan we de beker inleveren. En dan komen we weer terug voor de volgende editie van de quiz.